Ja, we zijn er helemaal klaar voor. Eerst de i'tjes nog en daarna de puntjes. Dus er moet nog een hele hoop gebeuren. Er wordt nog een hoop aangevoerd. En het is eigenlijk een proces wat zich elk jaar herhaalt, om het zo maar te zeggen. En dan die puntjes op die i, dat is dan de vrijdagmorgen. Dat alles rond is en dan herken je het hier niet meer terug, om het zo maar te zeggen. Mede door de NAVO-top en een ecologische toets moest er zo'n €6.000 extra betaald worden. Daarnaast worden de nodige trekpleisters van het evenement als de vuurwerkshow en de helikoptervluchten geschrapt. Genoeg reden zou je zeggen om eens te kijken naar een andere locatie. Nee, daar denken we niet over na. Je hebt gelijk. Het heeft met name ook met deze locatie te maken. Dus stel nou dat we ergens in de polder zouden gaan, dan hebben we nergens last van. Maar dat is onze keuze om dat niet te doen. Het zijn de havendagen in Terneuzen. Onze grootste sponsor Multraship. Ja, die faciliteert ons dermate met het ponton en de nautische mogelijkheden die we hier hebben. Dat het eigenlijk onmogelijk is om te doen. Jos is zelf al zo'n 30 jaar betrokken bij de organisatie en doet het nog steeds met heel veel plezier. We zijn een ploeg van een man van 30 ongeveer. Dat draait al jarenlang nagenoeg in dezelfde samenstelling. Af en toe komen er eens wat jongeren bij die dan aanvullen. Maar ook de ouderen die blijven gewoon hangen. En die mix is hartstikke leuk. Een van die helpende handjes is de 80-jarige Rob. Hij is er al vanaf de allereerste editie bij. En hoe hij dat volhoudt? Eenheid van de groep. Eenheid van de groep en dat is zo gezellig onder elkaar. We hebben wel eens meningsverschil, maar het is gewoon super. Want ik wilde eigenlijk van het jaar stoppen, maar dat is eigenlijk al een paar jaar. Maar de leeftijd gaat ook een rol in spelen. Het is al de 43e editie waar Rob bij helpt. Maar of hij bij de 50e ook nog steeds rondloopt? Daar heb ik geen antwoord op, hoor. Dat ben ik 87, dat ben ik nog niet aan het doen, hè. Maar Rob doet het in ieder geval allemaal. Op het gemakje, hè. Pas het tempo aan.